plaatsgenomen op de Mission Impossible toren. We gaan zo dadelijk naar de 85 meter. Maar eerst we draaien even een rondje om de spanning op te bouwen. Even kijken, even de gezichten controleren. Is de spanning al bezig? Zitten we er ontspannen bij? Hoe gaat het allemaal met z'n allen? Even een beetje spanning opbouwen. Hebben we er allemaal zin in met z'n allen? Een paar duimpjes, maar ik hoor nog niks. Hebben we er allemaal zin in met z'n allen? Daar lijkt er meer op, dan gaan we ook maar zomaar even naar boven. Op naar die 45 meter kunnen we even uitkijken hoe mooi de lucht is. View. Really sweaty palms. Kunnen we in je huis zien van hier is het hoog genoeg? We draaien nog even de rondje van de zaak uit. Dan hebben we lekker van het uitzicht genieten. Dan gaan we straks opmaken voor de bal. Grote klimax, grote finale. Ja, alles wat omhoog moet, dat moet uiteindelijk ook weer naar beneden. En dan gaan we nu naar beneden. 120 km per uur in een seconde. Dan staan we stil. Ik moet er wel bij zeggen, het is voor mij allemaal even nieuw. Ik ben kleurenblind. Ik weet niet wat knop ik in moet drukken. Ik zie er allemaal verschillende kleurtjes voor. Ik zie de blauwe, ik zie de gele, ik zie de groene. Ja, er staat verder geen tekst bij wat ik in moet drukken. Dus het is voor mij ook allemaal even uitvoeren hoor. Eén momentje alsjeblieft. Ik ga het even allemaal kijken.